Ik ben Evie Joosten, lijsttrekker van de VVD Sittard-Geleen. Ik herinner me dat ik als een kind een aantal neven had die homoseksueel waren. Heel gewoon vond ik dat. En in ons liberale gezin werd er ook nooit een punt van gemaakt. Ik ben er dan ook ontzettend trots op dat Nederland altijd voorop gelopen heeft bij de rechten van onze LHBTI'ers. En die mogen niet teruggedraaid worden of aangetast. Er is al veel verbeterd. Zo mogen leraren niet afgewezen worden op hun geaardheid. Weigerambtenaren worden niet meer aangenomen. En lesbisch ouderschap is wettelijk mogelijk gemaakt. En ook transgenders kunnen geslachtsverandering gemakkelijker veranderen. Maar er is nog heel veel werk te doen. Homogenezing. Hoezo? Is homo een ziekte? Het zou echt verboden moeten worden. Te gek voor woorden dat dat nog bestaat. Hetzelfde als bloed doneren. Het gaat om risicovol gedrag en niet je geaardheid. Daarin moet gewoon gelijkheid voor iedereen zijn. Maar zijn we er dan? We hebben al heel veel bereikt. Ik denk het niet. Als Sittard-Geleen moeten wij ook aan de bak. Omdat iedereen zichzelf moet kunnen zijn. Vandaar dat wij discriminatie en geweld tegen LHBTI'ers keihard willen aanpakken. En ook vinden we dat het veel gemakkelijker moet zijn, zodat er aangifte gedaan moet worden. We zijn voor een inclusief beleid voor de LHBTI-personen. In het nieuwe coalitieakkoord moet er dan ook ruimte zijn voor een paragraaf over LHBTI-emancipatie. Er moet beleid worden gemaakt en uiteraard moeten daar ook financiën voor gereserveerd worden. De VVD Sittard-Geleen stelt zich ten eise dat de jeugd, de LHBTI-jeugd in Sittard-Geleen zich veilig en prettig voelt. Daarvoor vinden wij dat de wethouder zich moet gaan inspannen om op basisscholen en middelbare scholen aandacht te vragen en hun te wijzen op een wettelijke plicht voor het verbeteren en bevorderen van de acceptatie van de LHBTI'ers. En ook activiteiten die voor hen worden ondernomen, dat die financieel ondersteund worden. Maar ook moet er aandacht zijn voor oudere LHBTI'ers. Zelf heb ik in de zorg gewerkt en altijd gedacht van, iedereen is gelijk. En dat is ook zo. Maar we moeten niet vergeten dat deze doelgroep vroeger in een hele andere tijd zijn opgegroeid, waarbij dat allemaal nog niet zo geaccepteerd was. En daarvoor ben ik ook ontzettend blij met de toolkit die ontworpen is, de roze zorg. Niet alleen denk ik dat het voor zorgaanbieders heel erg belangrijk is, maar ook voor ons als gemeente. Daarnaast vinden wij dat de gemeente de zichtbaarheid van onze LHBTI'ers veel beter moet bevorderen. Bijvoorbeeld door in informatiemateriaal ook die foto's te plaatsen. En natuurlijk de regenboogvlag regelmatig uit te hangen. Dat wordt al gedaan en ik denk dat we dat trots op mogen zijn dat dat al geregeld is. Net zo goed als de regenboogzebrapaden, maar daar mogen er best wel wat meer van komen. Voor de VVD zijn de 5 liberale beginselen leidend in ons denken en handelen. En ik noem even de 3 belangrijkste in deze en dat is vrijheid, verdraagzaamheid en gelijkwaardigheid. Want ieder mens heeft recht op een zo groot mogelijke vrijheid. Dat betekent dat je je leven mag leiden zoals jij dat wilt. En dat ook niemand zich hoeft te bemoeien met jouw liefdesleven. Maar we moeten ook verdraagzaam zijn naar elkaar. En ook al begrijp je niet altijd dat iemand anders is, je zult mensen daarin moeten respecteren. Mensen zijn niet gelijk. Ieder mens is uniek. En dat is heel mooi. Maar we zijn wel allemaal gelijkwaardig. Dus of je nu een andere geloofsovertuiging hebt, huidskleur, nationaliteit, seksuele geaardheid of wat dan ook, iedereen is hierin gelijk. Dus trouwen met je geliefde van dezelfde geslacht moet gewoon kunnen. Al deze beginselen onderstrepen voor ons het belang van de gelijke rechten voor jullie LHBTI'ers. Daar maken wij ons hard voor en dat blijven wij doen. Dankjewel.